2, 3. In de maneschijn, in de maneschijn. Klom ik door het venster naar het raamkozijn. En je raadt het niet, en je raadt het niet. Zo doet de vogel en zo doet de vis. Zo doet een duizendpoot die schoenen poetsen is. En dat is 1. En dat is 2. En dat is dikke, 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 dikke tante Keen. En dat is 1. En dat is kom. En dat is Dat is mooi. Kusje oma, kusje. Dat is mooi.